好啊， Nee, thuis gaat alles lekker. 我家庭都很好啊， Ik heb geen problemen. 我完全没有困难啊。 Maar Jezus is uitgelaten. 上帝不能跟心。 En als jij eerlijk bent, 如果你对我真正 en je zegt ik ben die persoon. 我是那个人， En soms heb je dat gezegd. Iemand in de buurt hier. 而你在这里附近， En je zegt ik kom op. Ga je dat komen? 过来， Want ik weet ook de reden. 因为我也知道你的原因。 Dan heb je last van stemmen in je hoofd. 不知道有声音吗？有时候， Weet je niet bij. Ik weet de reden van de stemmen. Ik ken je helemaal niet. 我不认识你， Nooit heb je eerder gezien. 没有看过你， Maar er is een tijd geweest in je leven. 这随着时间的 Dat je wist wat je moest. En dan moet jij het zo weten. 时间过了， En jij bent geschapen 上帝创造你 op een hele bijzondere manier. 特别的美， En jij, mensen kunnen niet goed mee met ons school. 好人不能生活在那个罪， Dus wat er gebeurt, 所以 is we beginnen zich twee persoonlijkheden te ontwikkelen. 心里会有感，变成两个人， Die ene wil het dolgraag doen, 一个要完全要做， maar die andere wil het helemaal niet. 那另外一个不要。 En de dokter zegt dat is schizofrenie. 意思来说，这是不是福音？ Maar God zegt, 上帝想说， degene die het niet wil doen, 那个不要做的， die moet ook dat doen. 要是 En ik wil voor je doen. 我也不要 Maar als jij het belofte maakt, 做的， en als God je overgaat, 上帝不会， dat je gaat gehoorzamen. 是不是上帝 Is dat geen ene woord, gehoorzamen? 是一个不好的字呢？ Ze hebben een hond moet mij gehoorzamen. 好像一个狗要顺服， Maar ik ben vrij. 是我是自由啊， Werkelijke vrijheid. 真正的自由， Zit in het woord van God. 是听上帝的话。 En je hoofd. Ik geef je autoriteit. En ik stuur jou weg. En jij komt niet meer terug. In Jezus' naam. Dit is vet. Zo, ik ga het niet meer. Halleluja. Vader, wij bidden u voor deze dienst. Vader, wij bidden u raken wat op dit moment. Vader, wij spreken tegen deze stem, deze demonische macht. Deze gestreken persoonlijkheid op dit moment complete genezing, Vader. En wij werpen uit, Heer, deze angst. Heer, wij werpen uit deze vuile geest in de naam van Jezus. En we danken u, Vader, dat u de helderheid bent ontdekt. En een duidelijke richting brengt op zijn leven.